Hallo luisteraars, welkom bij de podcast van Fragile Wing voor SRM Survivors. Mijn naam is Carla Hamoen, ik ben psycholoog en werk al zo'n 25 jaar met SRM Survivors en mensen met DIS. Ik ga in deze podcast op reis met Emma, een survivor die ons mee gaat nemen in haar wereld. Om inzicht te geven in geprogrammeerde DIS en om survivors aan te moedigen in hun helingsproces. Welkom luisteraars bij onze 10e aflevering. Hey Emma, fijn dat je er ook weer bent. Ja, mooi om er weer te zijn. Ja. Vandaag gaan we eigenlijk verder met het overzicht over de verschillende soorten delen. Waar we de afgelopen 2 afleveringen al over hebben gepraat. Ja. Daarbij hebben wij een hele belangrijke groep delen en een afdeling eigenlijk ook nog niet genoemd. Ja. En dat zijn de beschermers. Ja, daar kwamen we vorige keer een beetje achter. Hè? Precies. Oei, Ja. we zijn groep vergeten. Ja. Maar niet vergeten, maar nog niet genoemd. Ja, Precies. de beschermers, ja. Ja, dat is wel een hele belangrijke groep. Hè? Hele belangrijke afdeling. Eentje die ik als hulpverlener en mijn medehulpverleners met mij denk ik ook wel heel vaak tegenkomen. Ja, altijd eigenlijk. In de gesprekken, hè? In de praktijk. Ja, en wij als survivors, ik als survivor, hebben daar heel veel mee te dealen. Zeker als je uit een groep wil stappen, als je therapie wil gaan volgen. Dan heb je beschermers zijn nummer 1 die boven komen. Precies, ja. Dus dat is best wel pittig, die groep. Ja, dat is een stevige groep Dat natuurlijk. is een stevige groep. Ja, die kun je eigenlijk niet missen. Daar komt het op neer. Hè? Nee, dat klopt. Ja. Wat merkte jij daarvan toen je dan voor het eerst zeg maar, in je gesprek ging? Wat merkte jij dan van jouw beschermers? Ik heb daar even over na zitten denken, hè, want we waren dit aan het voorbereiden. Maar wat bij mij naar boven kwam was hun gedrag houdt mensen op afstand. En daar heb ik best heel veel last van gehad. Of last als voor mij heel veel schaamte. Ja. Want het was best wel eigenlijk gedrag wat ik gewoon niet wilde. Oké. Toch wel ook wel agressief gedrag. Of gewoon echt taalgebruik waar ik dacht van, oh help, weet je wat, dat wil ik gewoon helemaal niet zeggen. Nee. Maar ja, dat was voor hun gewoon Ja. nare dingen zeggen tegen anderen. Echt zorgen dat het gedrag mensen afschrikt. Precies, ja. En zo was ik helemaal niet en zo wil ik ook helemaal niet zijn. En dat deed deze groep wel heel erg. Dat vond ik vreselijk. Ja. Ja. Dat vond ik heel erg. En zeker in het begin. Wist je in het begin dan al waar je mee te maken had? Of dacht je van, wat komt er nu uit mijn mond? Of, ik wist niet waar ik mee te maken had. Nee, en dan inderdaad, dan zat ik in een veilige setting in een therapie. En dan kwamen hun boven. Ja. En dan dacht ik wel eens, ik ben heel blij dat hier niet zo heel veel mensen bij zijn. Ja, precies. Want dat was echt wel pittig. Ook om dat los te laten voor mezelf. Ook om daar de scheiding te maken tussen mij en de delen. Ja. Ik ben wel verantwoordelijk overal voor, eindverantwoordelijk. Maar ze mogen ook gewoon zeggen wat zij willen op dat moment. En die scheidslijn daarin vinden, voor mijzelf vond ik wel eens heel moeilijk. En daarin denk ik dat in de therapie ook wel die veiligheid moet zijn. Dat degene die tegenover zit, de therapeut, ook weet van, dit zijn de beschermers. Ja, die knallen eruit. Dat is allemaal niet heel erg gewenst gedrag. Wat daar wordt laten zien, zeg maar. Ja, precies. En hoe ben jij eigenlijk dan voorbij die schaamte gekomen voor hun gedrag, zeg maar? Weet jij dat nog? Ja, omdat ik merkte dat ik het weg wilde drukken. Ik wilde niet dat hun zich zo gingen gedragen. Ook niet bij een therapeut. Want ik denk, dit vind ik gewoon echt niet leuk. Maar als ik erop ging drukken, dat het eigenlijk alleen nog maar erger werd. Ja. En dat het dus gewoon ook buiten de therapiesessies kwamen hun boven. Ja. En dan zit je gewoon in de gewone wereld met gedrag waar je denkt van, jeetje, dat is echt niet oké. Nee. Dus ik denk, ik moet daar meer ruimte aan geven, want er moet ontladen worden. Dat voelde ik wel. Het is een hele zware lading hangt daaromheen. Oké, ja. En toen ik
dat heb ik wel vaker gezegd. Als ik dus in hun verhalen ga duiken, als ik naar hun ga luisteren, dan denk ik, ja, ik snap waarom jij zo tekeer gaat. En ik snap waarom jij dit taal gebruikt hebt. Jij bent daarin opgevoed. Ik snap dat gewoon heel goed. Ja. En het is niet dat ik dat dan leuk vond of zo, als hun bovenkwamen, maar er kwam wel meer begrip. Ja. En dat het dan in een sessie beter te doen was voor mezelf. En als ik daar ruimte aan gaf en mijn begrip naar hun toe ook, dat we er ook wel eens over konden hebben van, oké, ik snap dat je er heel boos over bent en dat je echt wil vloeken, stampen, gieren, brullen. Maar we zitten nu in mijn gezin, dat kan gewoon nu niet. Oh ja. Dat. Ja. Dus ik er een heel klein beetje op kon sturen. Dat je daar ook wat meer dialoog over kon krijgen eigenlijk. Ja. Maar dat ging echt niet vanzelf. Nee, dat zal niet. Want dat is natuurlijk precies waarvoor het beschermers zijn, denk ik. Hè? Ja. Dat zij deze taak eigenlijk moeten uitvoeren. Ja. En ik denk wel eens dat het voor beschermers een hele grote klus is om dus milder te worden. Hè? Om toeschietelijker te worden. Want dat is natuurlijk precies wat er ingaat tegen hun taak eigenlijk, zeg maar. Klopt. En ik heb ook wel eens bedacht, zij hebben echt het kwaad in de ogen gekeken. Mm-hmm, zij zijn daar echt door opgevoed. Ja. Zo zijn zij geworden en zo zijn zij gevormd eigenlijk Mm-hmm. ook. En dat is gewoon heel heftig voor hun. En eigenlijk past hun leven en hun opvoeding niet in deze wereld. Het is echt van een andere wereld. Ja. En het zijn echte overlevers. Ja. Volop. Ja. En daar hoort een hele gedrag bij. Dat gaat alleen maar over overleven. Ja. Dus als je hun voor hebt, is het niet alleen maar agressief gedrag, maar ook gewoon heel makkelijk. Oh, jij bevalt me niet, hup, weg. Ja, precies. Oh, jij zegt iets lelijks tegen mij, hup, nou, je bent mijn vriend niet meer. Of je bent mijn vriendin niet meer. Dus het is alleen maar overleven. Het gaat alleen maar, we moeten overleven. We moeten zorgen dat we eten hebben. We moeten zorgen dat we ergens kunnen slapen. En we moeten het liefst ergens droog. Weet je, want dat is alleen maar de basale benodigdheden die je hebt om te overleven. En daar zit alles op. En dat is, je zou het haast kunnen vergelijken met een roofdierachtige. Die gaan echt overlijken, bij wijze van. Ja. Om te zorgen dat ze eten hebben, dat ze een plek hebben om te slapen. En daar heb ik het wel eens mee vergeleken. En denk ik, oh jongens, dit is heftig. Dit is echt heftig. Ja, heel herkenbaar. Dat is inderdaad eigenlijk het enige doel, hè? Dus overleven en jou eigenlijk beschermen. Ja. En daar mag eigenlijk ook niemand aankomen. Nee. Hè? Terwijl wat zij meegemaakt hebben om zo te worden, is natuurlijk gruwelijk. Dus daaronder, ik denk altijd onder die houding zit natuurlijk eigenlijk ontzettend veel pijn. Maar door hun taak en doordat dat zo gedreven is door het moeten overleven, is het heel moeilijk om bij die pijn in de buurt te komen. Hè? Dat wordt helemaal afgeschermd. Dat wordt helemaal afgeschermd. Dat wordt helemaal afgeschermd, daar kan je niet bij komen. Nee. Het is heel moeilijk ook om toe te geven ja. daarin. Ze hebben totaal geen empathie voor mensen om je heen. Voor alles wat leeft eigenlijk om je heen. Dat is echt afgeleerd. Alleen maar die hele dikke beschermlaag om mij heen. En het is eigenlijk heel dubbel wat ze doen. Want ze beschermen jou. En het is maar net aan welke kant de loyaliteit zit. Want ze beschermen jou als je eruit wil. Zeg maar, als je echt zegt ik wil eruit, dan gaan we je beschermen tegen alles wat jou er weer in wil krijgen. Ja. Maar ze beschermen je ook als je er nog in zit en daarin moet blijven, beschermen ze jou om uit de wereld te stappen. Ja. Dus als jij je wil er wel uit, je zit bij een hulpverlener, dan zouden ze alles eraan doen, zodat er geen doorbraak komt in het proces. Ja, precies. Maar wat ik ook wel heel erg gemerkt heb, is dat op een gegeven moment mijn beschermers, een van mijn beschermers, die is ook heel erg buiten naast mij woonde, zeg maar. Ja. Die heeft op een gegeven moment dacht hij, dit is onze uitweg. Wij krijgen een uitweg aangereikt, die gaan we met en dan sprak die vrouw voor zichzelf, met 2 handen aangrijpen. Want ik ben het zo spuugzat. Ja. En hij heeft ons altijd teruggebracht in de therapie. Er is geen afspraak afgezegd. Mm-hmm. Want hij reed. Ja. Hij bracht ons daar. Ongelooflijk veel
trammeland opgeleverd van binnen. Zijn gedrag en zijn doelmatig. We gaan dit doen. Ja. Dat is ook een stuk bescherming. Hè? Ja, dus het kan twee kanten op. Als je ze hebt tegen de hulpverlening. Nou, dan blijf je gewoon in het netwerk. Je moet je beschermers echt krijgen dat ze met je meegaan. Ja. Nou ja, ik denk ook dat het voor beschermers, de therapie kan dus ook behoud zijn. Hè, dus op het moment dat de therapie of het praten over waar je uitkomt of het eruit willen jouw behoud is. Hè, als een beschermer op een gegeven moment denkt, als we hier nog langer in blijven, dan gaan wij dood. Dan is het dus jouw behoud om weg te gaan. Ja. En dan gaan ze je daar dus bij helpen. Ja. En die ervaringen heb ik zeker ook hoor. Dat beschermers degene zijn geweest die in eerste instantie bijvoorbeeld de hulp initiëren. Hè? Omdat ze denken, als we hier nog langer hier blijven, gaan we dood. Dus ons behoud is eruit. Ja. Hè? Dus omdat waar ze altijd op gericht zijn, is je behoud. Hè? Is je overleving, letterlijk gewoon. Ja. Hè? Ja. En dat kan dus ook zijn, juist door weg te gaan. Ja. Als je gewoon weet dat je het anders niet overleeft. Hè? Dus ik heb ook wel mensen gehad van wie de beschermers juist vanaf begin het contact hebben opgenomen, zeg maar. Van als we nu niet komen, dan gaan we eraan. Dus we hebben nu hulp nodig. Maar ik ken natuurlijk ook heel erg de weerstand. Hè? Dus de beschermers die er juist tussen zitten en die ervoor zitten. En waardoor je echt niet er doorheen komt. En ik denk ook, als de beschermers er niet achter staan dat je bij mij in de kamer komt, dan kom je niet bij mij in de kamer. Nee, zo zie ik het altijd. Ja, zo belangrijk is deze groep eigenlijk. Dat klopt, ja. Ze kunnen het proces ontzettend frustreren. Mm-hmm. Als het hun niet zint of dat ze het niet veilig vinden. Ja, of zeker. Dat ze er toch niet mee eens zijn dat we eruit gaan. Dat kan natuurlijk ook nog. Hè? Ja, zeker. Dan begin je eigenlijk niks. Nee. Daar kom je niet door. Nee, dus in dat opzicht echt een stevige groep. Ja. Maar als ze eenmaal ook voor het goede gaan, nou dan is het ook een stevige groep. Ja, dan zijn ze niet te houden. Nee, en dan heb je echt medestanders. En dat is natuurlijk echt ook fantastisch. Klopt. Ja, en ze kunnen ook wel, als ze er niet mee eens zijn, het echt naar binnen brengen. De leugens over mensen die om je heen. En dat er heel veel andere delen in meegaan of wantrouwen gaan krijgen. Ja. Dus het is echt een hele belangrijke groep om mee in contact te komen. Ja, en zeker. Om een plan te maken als je eruit wil. Van hoe gaan we dit dan doen? Hun meevragen. Ja, precies. En ook op een gegeven moment, ik weet nog wel dat ik hier bij jou een keer op de stoel zat. Ik denk volgens mij, het was helemaal in het begin dat ik jou een keer gesproken heb. Ja. Dat ik vertelde over dat er mishandelingen waren geweest of dat er slaag was geweest. En dat je zei, ik vind het zo erg. En dat je echt een soort van met tranen in je ogen zat. En dat mijn beschermers naar jou keken. Nou, als ze daar al om moet huilen. Jongen, dan moet ze de rest nog maar niet horen, weet je. Want de hele nonchalante houding over wat er gebeurd is. Ja. Hè, wat we zeiden van, er is heel weinig empathie. Maar die hele nonchalante houding is ook iets wat heel erg op afstand kan houden. Hè? Ja. Van als je daar al om moet huilen, dan ben jij niet geschikt, weet je wel. Mm-hmm. Ja, precies. Ze kijken ook heel erg naar de persoon. Van dit is echt meer dan voldoende, want diegene die kan dat niet dragen. Die zit geen draagkracht in. Nee, precies. Nee, je wordt gewoon beoordeeld. En ik denk dat dat gewoon ontzettend goed is om als hulpverlener om te weten. Je wordt gewoon gescand, je wordt beoordeeld door deze beschermers. Ben jij geschikt? Ben je oprecht? Ben je echt? Want als je dat niet bent, dat doorzien ze ook gelijk. Ja. En blijf je inderdaad, maar kun je de dingen ook dragen? Ben je gelijk uit het veld geslagen als ze boos op je worden? Want er wordt natuurlijk heel veel omgedraaid. Hè? Ja. Dus bij dit voorbeeld wat je zegt ook al eigenlijk. Hè? Van, er wordt iets gedeeld wat op zichzelf gewoon verdrietig is. Ik heb daar emotie bij. Maar dan wordt het omgedraaid naar, als je daar al aan moet huilen, maar dan ben je dus inderdaad gelijk de connectie natuurlijk kwijt. Ja, absoluut. Want zij willen dat niet voelen, precies. Want zij weten donders goed dat het daar al begon. Precies. De pijn. Ja. Want zij weten heel goed wat ze zeggen. Ja, want als je daar al aan moet huilen, dan blijf je nergens bij de rest. Ja. Het klopt precies wat ze zeggen. Ja, precies. Maar ze maken het zo nonchalant, ze maken het zo
Ze draaien het zo om naar jou. Ja, dat is precies Van, mijn jij punt. moet uit de buurt blijven. Precies, dat is precies mijn punt. En de connectie is dan weg. Ja. En het zijn bij dat verdriet even, of bij die pijn even van wat er gebeurd is dan, dat is dan weg. Hè? Ja. Daar kun je dan niet meer bij. Ja, en zij testen ook uit, hè. Als wij hier vloeken in de kamer, wat doe je dan? Vind je dat erg? En er wordt heel erg naar gekeken van, vind je dat wel erg? Want jij bent christen, dus. Ja, En dan wordt ja. hier flink gevloekt. Dat Ja, doen we dan hoor. ook even expres, weet Zeker. je wel dat? Ja hoor, Ja. ja. Hij is heel bekend voor mij hoor, ja. dit. Maar Ja. ook als we ruzie maken met je, wat ga je dan doen? Blijf je dan of ga je weg? Weet je, Mhm, het ja. wordt allemaal getest, het Ja. wordt allemaal bekeken. ja. Je grenzen worden ook getest, hè? Ja. Van heb je die en blijf je daarbij staan? En wat gebeurt er als we over je grens gaan? En Ja. Dat wordt inderdaad, je wordt gewoon getest. Ja. En je wordt gescand en er wordt gewoon eigenlijk gekeken of je geschikt bent, Of je zeg geschikt maar. bent, ja. Voordat zij eigenlijk hun fiat er een soort aan kunnen geven. Hè? Ja. En als zij dat doen, dan kun je ook verder. Ja. Maar in eerste instantie heb je de beschermers te winnen. Zo zie ik het. Hè? Dus als de Ja. beschermers niet degene zijn geweest die voorop zijn gegaan in het hulpvragen, dan heb je eigenlijk altijd vervolgens eerst de beschermers te winnen. Ja. En dat, ja, ik denk altijd, het belangrijkste daarbij is dus dat je zelf weet wie je zelf bent als hulpverlener. Dat je weet waar je staat, dat je weet waar je voor staat, dat je grenzen op de plek zijn. En dat je dus kunt blijven staan bij jezelf. Ja, want je moet je niet gaan bewijzen voor een beschermer, want even gelijk door. Het gaat er juist om dat je echt bent, dat je jezelf bent. En als je een keer de mist ingegaan bent, dat je dat ook eerlijk kan toegeven. Het is juist die oprechtheid, in mijn ervaring, wat maakt dat je uiteindelijk met de beschermer door één deur kan. Ja, dat klopt. Dat herken ik heel erg. Ja, Omdat het zeker in het begin heel veel beschermers bovenkwamen. En er echt best wel ruzie is gemaakt. Ook gewoon uitgelokt. Maar ook gewoon uit de tent lokken van de Oké. hulpverlening. ja. Maar dat daar ook wel eens wat misging. En Mhm. ik weet nog, dat heeft heel erg indruk gemaakt. Het moment waarop de hulpverlening zei, sorry, ik heb dat niet goed gedaan. Mhm. Ja. Dat was precies zo wat ze nog nooit hadden gehoord. Ja, inderdaad. Want alles was altijd hun schuld. Ja. Alles was altijd, werd gekonkeld, werd gedaan, zodat hun wel ergens, al waren ze er niet eens bij, dan kregen ze nog de schuld. ja. En dan komt er opeens iemand en die zegt, sorry, ik heb dat niet goed gedaan. ja. Nou, dat maakte zo'n indruk. ja. Ja, dat werd gewoon een hele innige vriendschap toen, weet je wel. En dan denk ik, wauw, dat was zo belangrijk. Ja, Die precies. erkenning, Ja, want die is er nooit geweest. nee. En voor het eerst een sorry horen. Precies. Ja, dat was, ja. En als je die beschermers bij je hebt, dan kan je echt wel wat potjes breken, hoor. Als je die eenmaal, als die oprechtheid er is, Ja, dan kan dat. Ja. En ik zelf ook. Ik doe ook dingen gewoon niet goed. nee. En dan zeg ik, jongens, het spijt me. Ik had het graag zo en zo gewild of zo. En het is nu niet gelukt, weet Ja, je wel. ja. En dan maak je de openheid ook voor hun om zich kwetsbaar op te gaan stellen. Precies, ja, inderdaad. Ja, en ik denk nog iets wat wel heel belangrijk is aan de kant van de hulpverlener, is dat je je eigen kwetsbaarheden en je eigen misschien wonden of je eigen rugzakje heel goed in het oog hebt. Want deze beschermers zijn er echt heel bedreven in om precies op jouw eigen pijnplekken te prikken. Ja. Hè, dus het is heel belangrijk om je bewust te zijn van je eigen kwetsbaarheden en daar zelf voor te zorgen en daar zelf verantwoordelijkheid voor te nemen en daar iets mee te doen. Ja, want anders word je binnen no time precies gepakt op waar jouw pijnplek, waar jouw absoluut. pijnpunt ligt. Dat is gewoon hun... Dat is hun taak Dat ook is hun gewoon. taak, daar zijn ze gewoon heel goed in. Ja. Waar kunnen we iemand pakken zodat hij van het toneel verdwijnt? Dat is natuurlijk dat is gewoon eigenlijk hun altijd taak. de taak erachter. Precies. Het Ja. gaat helemaal niet Ja. precies over jou. Maar Nee. jij gaat komen. Jij gaat Ja. misschien wel heel dichtbij komen. Ja. Jij bent heel eng. Dat is Ja. het verhaal. Ja, jij bent de bedreiging Ja, je als bent de de hulpverlener bedreiging. zijnde. Ben jij de bedreiging? Ook Ja. al is er een hulpvraag vanuit de beschermers. Je bent alsnog een bedreiging. Ja. En die veiligheid creëren is gewoon... is gewoon heel erg nodig. Ook vanuit de hulpverlening. Ja. Maar ik kan me ook gewoon nog herinneren... van dat die jongens er zeiden van... als je hierom huilt, dan jongen, weet je wel. Ja. En dat jij helemaal zei aan het eind... dat ik naar huis ging... en
En dat je zei van, nou, je mag er best om huilen. En dat een van de jongens zei, nou, ander keertje, weet je wel. En dat je later een appje deed van... maar ik heb echt daarna zitten huilen om jou en de situatie. En dat heeft ontzettend indruk gemaakt. Ja, want toen wil ze dat niet laten horen en merken. Nee. Maar thuis is ze van, er is iemand die om ons huilt. We durven, nou ja, dat kwam later die gedachte, maar wij durven er zelf niet eens om te huilen. Nee. Maar er is dus iemand die om ons huilt. Ja. En dat werd niet weggedaan als belachelijk of zo. Nee. Dat is wel heel diep weggestopt als iets heel kostbaars eigenlijk. Ja. Oh ja, wat bijzonder. Ja, dat vond ik eigenlijk wel die stoere jongens die, die zeiden, doe maar een ander keertje wel. Maar het is wel echt aangekomen. Ik denk dat ze eigenlijk heel veel respect hebben dus voor die oprechte kwetsbaarheid dan toch. Ze uiteindelijk durven het zelf niet. Maar ik denk dat ze ergens wel voelen als het echt is. Ja. Dat het dus echt is. En dat het oprecht is. En dat het gemeend is. En dat voelen ze haar fijn natuurlijk. Ja. Hè? En ik denk dat dat dan ergens toch ook iets van respect geeft. Ik denk ook een respect vanuit, hier gaan we niet overheen walsen of zo. Ja, precies. Ja. Die heb ik wel heel erg gevoeld. Ja, wat bijzonder. Ja, dat was hartstikke mooi. Ja. Nou ja, en wat ik net ook zei... beschermers zijn aan de buitenkant dus vaak komen sterk, stoer, bot of boos over of wat dan ook. Maar ja, ik denk daarbinnen zit gewoon ook iemand die ontzettend pijn gedaan is. En ontzettend verwond en misschien wel heel klein is. Helemaal niet zo oud of helemaal niet zo groot. Nee. En dat wordt ook ontzettend afgeschermd natuurlijk. Dus je mag al niet bij de hele persoon in de buurt komen. Maar je mag al helemaal niet bij hun eigen pijn natuurlijk in de buurt komen. Nee. En dat is gewoon echt een opgave. Daar is heel veel vertrouwen en veiligheid voor nodig. Ja. Dat ook hun pijn er dan uiteindelijk mag zijn. Ik vind dat altijd wel heel bijzonder als je op dat punt kan komen. Ik denk, jij zei net nog iets over wantrouwen. Hè, dat er ook dingen mee de binnenwereld ingenomen kunnen worden vanuit de beschermers. Om dan wantrouwen te creëren. Ja. Dat is eentje die ik ook wel heel vaak tegenkom. Er is natuurlijk geen vertrouwen. Het is niet geleerd, hè? Dat is ook nooit geleerd. Dat precies, is dus iets daar nieuws, hebben we zeg maar. Precies, daar hebben we het ook eerder over gehad. Hè? Ja. Je hebt geen reden gehad om te vertrouwen. Dus je komt altijd zonder vertrouwen eigenlijk. Misschien wel ergens met een hoop, maar je komt wel zonder vertrouwen. Hè? Dat echte vertrouwen, dat is er niet. En er wordt eigenlijk door de beschermers denk ik ook heel erg gezocht naar redenen om dat vertrouwen ook niet te hoeven geven. Hè? Dus goed, je kijkt nu zo. Nou, dat zal wel, je zal nu wel dit van me denken. Ja. Of je trekt even je wenkbrauw op. Nou, je bent zeker boos op mij. Of alles wordt vanuit het wantrouwen bekeken wat je doet. Hè? En wat je zegt. Of hoe je even kijkt. Of hoe je even niet kijkt. Of het kleinste dingetje is nog een reden om weer te zeggen... oh ja, zie je wel. Het zal toch wel niet goed zijn. En het is niet veilig. En diegene is toch wel misschien boos op ons. Nou ja, noem het maar op. En dat dan ook mee naar binnen nemen, inderdaad. Ja, maar ik denk dat daar ook een heel stuk teleurstelling... het voorkomen van teleurstelling in zit. Ja, dat denk ik ook. We moeten beschermen ook andere delen tegen die teleurstelling. Want dit wordt hem toch niet. We hebben nog nooit gezien dat het iets wordt. Precies, ja. Dus we moeten hier ook maar gewoon even op ingrijpen. Ja. Hè? Dat. Ze hebben wel altijd vooraan gestaan. Hè? Dat klopt. En ze hebben dubbel gekeken. Want zij weten van de buitenwereld, maar ze weten dus ook van de binnenwereld. Ja, en dat is een ongelooflijk moeilijke plek om te zijn voor hun. Ja. Dus zij hebben nooit iets goeds gezien. Nee. Wat mooi is en wat blijft. Alles ging stuk. Ja. Alles werd doelmatig stuk gemaakt. Ze hebben echt het kwaad gezien. En zij kennen dus ook geen vertrouwen. Nee. Dus ze moeten, daar zit ook een heel stuk bescherming over. We moeten iedereen ook tegen dat vertrouwen beschermen. Want dat gaat toch niet blijven. Nee, dat klopt. Mensen gaan toch wel weg. Want komt een hele rits met herinneringen boven. Ja. En toen ging die weg en die en die en die en die. Nou, en deze gaat ook wel weer weg hoor. Tuurlijk. Wees maar niet bang. Als wij een keer een grote mond opzetten, dan is ze zo vertrokken. En anders zorgen we er zelf wel voor dat die weer weggaat. Ja. Want anders klopt het ook niet meer natuurlijk. Ja, precies. Ja, en dat is wel herkenbaar ook. Want er zijn natuurlijk vaak, is in mijn ervaring, vaak wel wat jongere delen. Die bijvoorbeeld sneller zich veilig voelen. Bijvoorbeeld bij mij. Hè? Ja. Dus die gaan dan hopen. Die gaan dan iets verlangen. Die gaan denken, is misschien toch wel veilig hier. Is misschien te vertrouwen. Die vloept er een keer tussendoor.
die beschermers die staan doodsangst uit natuurlijk. Ja. Die denken, dat is veel te gevaarlijk, dat kan niet. Ja. En dus dat moet ook allemaal maar niet. Hè? Dus dan, Nou ja, dat is ook zo. Want zeker als er iets vertrouwen wordt gewekt. Ja. Hè, want ik heb het idee, en vooral bij mezelf heb ik dat erg gewekt. Er is altijd een soort van tastend vermogen naar buiten toe van, is er iemand veilig? Altijd zoeken naar een uitweg ergens. Ja. En als je dat dan wat vindt bij iemand en je bent een paar keer geweest, dan kun je inderdaad bij delen dat vertrouwen van, zou het dan toch, weet je wel? Ja, dat, precies. En niet alleen maar zou het dan toch, maar dat je daar denkt, maar volgens mij is dit goed. Mm-hmm. En dat er dan delen zeggen, dat moeten we niet hebben. Dus die kleintjes worden ook zoiets van, maar dat denk je nu wel, dat zij leuk, aardig en veilig is. Maar nee hoor, want we hadden toen die ook gehad. En weet je, dus die gaan ook weer op dat kleine spul inpraten. Ja. Om te zorgen dat ze niet beschadigd worden door iemand die dus weer weggaat. Ja, precies. Ja, dus want dat is ook wel weer een stuk bescherming naar wat ik al zei, naar binnen toe. Naar binnen toe, naar de kleintjes toe of naar andere delen toe die misschien iets makkelijker van vertrouwen zijn. Want dat is toch, dat die delen zijn er ook. Ja. Of delen die er zo ontzettend naar verlangen. Dat ze dit hele stap van kan ik het wel vertrouwen een beetje overslaan. Want die verlangen er zo naar dat ze dan wel komen. En ik denk dat beschermers daar heel vaak, zeker in het begin, tussen springen, ja. En, ik weet wel, mijn grootste beschermers waren het allerbeste in hechten. En die waren het meest onthecht in de training. Ja. Die zijn door de training zo kapot gemaakt in hechting. Want er zat zo'n sterke hechting op. Ja, zo bedoel jij. En toen hun begonnen te genezen, zeg maar. Toet begon het te laten. Nou, dat ging zo makkelijk. Denk ik, daar zit ook wel weer vanuit de trainer worden deze delen eruit gepikt om die onthechting in te gaan. Precies, maar op het moment dat deze delen dan dus om zijn, dan heb je dus ineens eigenlijk een hele sterke basis voor de verbinding, hè, voor de hechting. Dat is ook echt mijn ervaring. Het is echt, soms kost het echt tijd om een beschermer te winnen. Maar als dat gebeurt, dan kan je ook lezen en schrijven met elkaar. En dan heb je echt een grote medestander. Ja, want ik ben onthecht opgegroeid natuurlijk. En ik heb er best wel over gelezen. En als je eenmaal onthecht bent, dat gaat niet meer goed komen, weet je wel. Maar dan denk ik, er zit zo'n sterk vermogen in mij om te hechten. Ja. Ik kan hartstikke goed hechten. Ja. Ik denk, hoe dan? Hoe werkt dat dan? Maar dat zat echt dus ondergebracht in hun. Ja. Ik geloof ook niet dat dat niet meer goed kan komen. Maar het is wel een hele diepe weg natuurlijk. Ja. En waar heel erg veel vertrouwen en veiligheid voor nodig is. Ja. Nou, dat is toch ook weer bijzonder, hè? Want dat is dan ook weer zoiets waarvan er dan gezegd wordt, als dat eenmaal misgaat in die eerste jaren, komt het nooit meer goed. Nou, dat is dus niet waar. Nee. In ons beide ervaringen is dat niet waar. Ik herken dat niet. Nee, precies. Het kan niet. Wel. Ja, dat is denk ik niet voor iedereen, maar bij mij wel. Ja, ik kan echt heel goed hechten. Ja, nou dat is toch heel, heel mooi om te horen, Emma. Ik denk dat op die hechting ook wel heel erg beschermd wordt. Dat inderdaad niet mag gebeuren. Hè? En bijvoorbeeld, we hadden het net even over jongere delen die zich dan veilig voelen of zo. Hè? Of die ergens naar gaan verlangen of op gaan hopen. Ik ken ook wel heel erg beschermers die dan gaan zeggen, joh, maar als ze thuis is, vergeet ze je toch weer. Hoor. Als ze thuis is, dan denkt ze niet meer aan je. Hoor. Of zie je wel, ze heeft nou geen zin meer in je. En dat soort, ik hoor dat echt zo vaak terug, hè? Die worstelingen. En dat daar ook bijna niet tegenop te boksen is. Omdat je ook geen grond hebt voor iets anders. Hè? Dat gewoon heel ingewikkeld is. En ook heel lang tijd kost om daar verandering in te krijgen. Omdat mensen ook vaak inderdaad wel de ervaring hebben. Dat mensen zijn ook weer weggegaan. Of het is weer misgegaan. Of iemand is ziek geworden, doodgegaan. Nou ja, wat dan ook maar. Dat gebeurt ook in het leven. Ja. Maar daar zijn ook letterlijk wel dingen over gezegd. Als jij met iemand praat, dan... Precies. Hè, nou en niet alleen per ongeluk. Daar wordt toch wel heel erg een training op gezet ook nog. Zeker. Dus dat heb je aan boord. Je hebt heel de training van onthechting aan boord. Ja. En het gebeurt in het dagelijks leven. Dat je mensen kwijtraakt. Ja, dus het gaat dan dubbel op. Ja. En ik zit nog wel even te denken naar wat je dit zegt. Je hebt ook beschermers die de taak hebben om de mooie dingen bij jou weg te kapen. Ja. Dus
jij hebt een gesprek gehad met een beschermer of met een deel die heel graag wil hechten. Ja. En dat is fijn geweest, dat is mooi. En als je dan thuis komt, dat die mooie dingen die gezegd heeft van, nou, ze vinden me toch wel aardig. Hè, daar hebben we vorige keer ook wel heel even over Volgens gehad. mij Hè, hebben we dat even benoemd, ja. Hè, dat weggehaald wordt. Ja. En dan komt zo'n beschermdeel. Ja. En die dan alleen maar de nare dingen laat zien. Van Ja. ze laat je heus wel in de steek. Ja. Ze laat je echt wel alleen. Ja. Ze denkt echt niet meer aan je. Wat denk je? Dat ene uurtje is, nou, ik ken het zo. Het is Ja. meer Ja. dan zat. Ja. Al eigenlijk meer dan zat, weet je wel. Dat. Ja. En dan Ja. is het ook de grond van de mooie dingen, de houvast daarvan. Mhm. Dat Ja. je daar nog tegenin kan gaan. Dat je kan zeggen, nee, ik heb iets anders gezien. Dat is weg. Precies, ja. Ja. Dus je haalt en je zakt zo weer terug in die training, in de negativiteit. Van ja, maar ik beteken ook helemaal niks. Ja, precies. Ja. Dat gaat eigenlijk een soort van heel vloeiend in elkaar over. Mhm. En met wat de onthechting vanuit de beschermer zegt. Maar ook dus die taak van alle mooie dingen weghalen. Zodat je dus ook niet gezond kan hechten. Ja. Dus altijd het negatieve wordt belicht, wordt uitvergroot. Maakt ook dat je dus het ook niet meer wil op een gegeven moment. Dan denk je, ja, weet je, ik beteken toch niks voor haar. Waarom zou ik nog dit of waarom zou ik Ja. nog dat? Ja. Dat gaat denk ik heel smooth met elkaar hand in hand. Ja. Ja, dat denk ik ook. Dat is heel herkenbaar. Nou, en dan ben je op vakantie of zo. Nou ja, ik ben toch alleen maar werk. En nou ja, goed, noem het maar op. Ja. Hè, dat soort gedachten. Ja, ik hoor dat gewoon zo vaak terug. En dat is heel naar, omdat je daar gewoon, omdat het een training is, Ja. is het heel naar en moeilijk. Want je moet daar echt op inbreken. Je kunt niet zeggen, ja, maar het is niet zo. Dit kan je Nee. 1000 keer Ja, zeggen. dat helpt helemaal Het niks. helpt echt helemaal niks. Maar het is echt training. Je moet dat echt gaan doorbreken. Omdat daar mee gespeeld wordt. Ja. En dat is, als dat lukt, dan ga je de dingen onthouden. Dan ga je dus ook echt, ik betekent echt heel veel voor diegene. Ja. En dat hoeft niet alleen maar voor hulpverlening. Maar dat gaat ook in gewone relaties. Ja. Naar partners, naar vriendinnen, vrienden. Mhm. Hè? Ja. Zo werkt het alles hierin. Vanuit de beschermers. Ja, precies. Ja. En jij zegt, je moet dat echt, je moet er echt op inbreken. Hoe zou je dat dan doen, Emma? Hè, want we zeiden net, als je zegt, hé, maar dat is niet zo. Ja, dat maakt geen indruk. Nee, dat maakt Nee. helemaal geen indruk. En het is ook, Nee. ik vind het zelf als hulpverlener ook soms best wel lastig om goede woorden te vinden. Om te zeggen dat het anders is. Hè? Maar ja, dat is inderdaad mijn ervaring, dat het heel lastig doorkomen is eigenlijk. Ja, dat is Ja. het ook. Ja. Nou ja, als ik bij mij terugkijk, dan denk ik, er was ook geen doorkomen aan. Want er zit Nee. zo'n trainingsprogramma op. Ja. Ja, je moet dat programma gaan ontmantelen. Mhm, ja. En hoe heb ik dat gedaan? Naar binnen stappen bij Ja, mij. ja. En die kamer waar het gedaan wordt, bezoeken. En, Ja. en al mijn delen daaruit hebben gehaald. Want er staat apparatuur. Wat maakt dat dus al die dingen, al die negatieve dingen, gewoon herhaald worden. Ja. Er staan apparatuur die dingen uit kunnen vergroten. Bijvoorbeeld, jij hebt een keertje je neus opgehaald toen iemand dus iets heel heftigs zat te vertellen. Ja. En jij haalt je neus op. Nou, ze zal het wel niks vinden, want ze haalt de neus ervoor op. Ja. Nou, dat wordt ontzettend uitvergroten. En dit fragment, nou, dat zal 3 seconden duren. Ja, precies. Wordt constant herhaald. Ah ja, ja. Ja. Dus er staat Dus zo gaat dat eigenlijk, zo werkt dat ja, eigenlijk. ik heb daar een vergrootmachine gezien. Ja. Die dat dus constant vergroot. Ik Ja. heb daar een herhaalmachine gezien. Die dat constant herhaalt. Ja. En dat is het enige nog wat je ziet. Ja. Je hebt een prachtig gesprek gehad. Je hebt de verbinding gevoeld. Ja. En het enige wat je ziet, Carla haalt haar neus op. Ja. En Nou, dat haalt ze nogal eens. Ja, Dus precies. Ja. En ze vindt me dus niks. Hè? Ze vindt me dat. niks. Ja. Ze haalt de neus voor mij op. Ja. Dat wordt gezegd. Ja. Het beeld wordt herhaald. Dus Ja. dat is een En dat is het enige wat afschuwelijke is- training die daar komt. Want al het mooie is weg. Ja, precies. En dan is dus die verbinding ook elke keer weg. En dan kan je 100 keer zeggen, ja, maar je betekent echt veel voor mij. Ja, nou ja, het komt niet Ja. eens binnen, want Nee. dit programma draait. Dus ik ben daar op een gegeven moment naar binnen gelopen, naar die kamer. Want ik was het spuugzat. Ja. Want het gebeurde alleen maar. En Ja. ik had er ontzettend veel last van. Nou, dat ook snap in de ik. relatie. Want op een gegeven moment
dacht ik ook, ja, de houdbaarheid van andere mensen is op een gegeven moment ook bereikt. Mhm. Weet je wel, hierin. Ja. En ik wil ze niet verliezen. Dus ik moet hier wat mee gaan doen. Want dit is training. Ja, precies. Dus ik dacht, ik moet daar naar binnen en ik haal mijn delen daaruit. En ik onthef ze van deze opdracht. Want het is mijn leven. Ja. Ik wil niet dat dit in mijn leven gebeurt. Nee. En zij voeren nog een taak uit die door de cult, door de groep opgelegd is. Ja, Dat precies. wil ik niet. Nee. Dus ik onthef ze van hun opdracht. En ik haal ze uit die kamer. En er waren een paar bij die zeiden van, nou, moet dat dan? Ik zei, ja, dat moet. Dus we gaan hier weg. En ik sluit die deur van die kamer. Ja, en dan steek ik de boer in de fik. Weg met die hele kamer gewoon. Weg met die hele kamer. Met al die apparaten. Ik ontmantel heel die kamer. Ja, precies. En de ene doet het zo, en de andere doet het op de andere manier. Ja. Maar daar moet gewoon, want als ik die kamer alleen maar dicht doe, dan is er altijd weer eentje die een sleutel heeft en die gaat naar binnen toe. Nog in die kamer. Dus die kamer moet ontmanteld worden, want ik wil dat niet meer in mijn leven hebben. Nee, maar dat vereist dus wel dat jij de boodschap niet gelooft. Ja. Dat jij die boodschap van, nou ja, zie je wel, die Carla die haalt de neus voor me op, niet gelooft. Ja. Dat jij dus herkent dat dat dus een boodschap is die wordt doorgegeven, maar die niet per se de waarheid hoeft te zijn. Ja. Hè, als jij dat alleen maar gelooft of voelt, ja, dan ga je daar dus helemaal in mee. Ja, klopt. En dat betekent dus dat het daar begint, dat je het niet gelooft en dat je natuurlijk doorkrijgt, dit is training, dit is programmering. Dit gaat niet over of het echt zo is of niet. Ja. Het gaat niet over de inhoud, het gaat over het proces eigenlijk. Hè? Er zit training op. Ja. Alle narigheidjes of missertjes of weet ik veel wat moeten heel erg uitvergroot worden. En de vervelende boodschap daarover moet 100.000 keer herhaald worden en de rest verdwijnt. Klopt, ja. Maar wat ik ook wel tegenkom is dat dus mensen het helemaal geloven. Hè? En dat je dan eigenlijk ook als hulpverlener elke week of 2 weken wanneer je iemand weer ziet, toch weer een beetje overnieuw moet beginnen. En ja, absoluut. Ja, maar weet je, dit is ook niet van het laatste. Dit heeft jaren geduurd. Zeker, hè? Zeker. Want ik heb ook credits op moeten bouwen bij iemand, weet je wel. Nou, dat is de andere kant natuurlijk. Ik heb ook mensen getest van blijf jij eigenlijk wel. Hè? Ja. Maar ik kijk ook naar mensen en dan denk ik, ja, maar jij blijft. Ja. En op een gegeven moment moet je echt voor jezelf die knoop doorhakken. Ja, ja, maar hij blijft, zij blijft. Ik ga het aan. Ik ga het aan en ik durf dit. Ja. En ik sta niet meer toe dat dit constant vernietigd wordt in mijn leven. Ja, precies. Ja. Want er zijn echt goede mensen op deze wereld. En dat is natuurlijk, die zijn wij niet tegengekomen. De eerste helft van je leven. Klopt. Maar ze zijn er wel. Ja. En vanuit daar een stuk vertrouwen in hebben, dan zal deze wel goed zijn. Want toen ik het alles bij elkaar vloekte, bleef zij. Toen ik het testte, bleef zij. Ja, al die dingen maken voor mij wel vinkjes. En op een gegeven moment denk je, ja, je hebt het nu heel vaak gezegd dat ik veel voor je beteken. Waarom zou het niet waar zijn? Mm-hmm. Of waarom zou het in elk geval niet waar kunnen zijn, alvast? Hè? Ja. En natuurlijk hoor ik de stemmen in mijn hoofd. Mm-hmm. Ja, maar weet je, dat zijn leugens. En op een gegeven moment moet je ook die leugen en die waarheid ook van elkaar gaan scheiden. Want ik ben ook heel vaak meegegaan met mijn jongens en meisjes in alle dingen die naar binnen zijn gegaan van wantrouwen. En dan denk ik, het zal wel zo. Ja. Eindeloos ben ik meegegaan. Ja, precies. Ja. Dat is ook een hele weg en een heel proces om er dus achter te komen dat het zo werkt. En dat die boodschappen niet per se waar hoeven te zijn. Ja. Om je daar dus een beetje van te gaan onderscheiden en van te gaan losmaken. En daar dus uiteindelijk een soort beslissing over te kunnen nemen. Ja. Van zelfs al weet je het niet 100%, ik kies er nu wel voor om met deze persoon in zee te gaan. Ja. Want anders kom ik ook nergens. Ja, dat hè. Ja. En als ik elke week weer overnieuw iemand weer wantrouw en diegene blijft er toch nog steeds zitten, want dat is natuurlijk een beetje mijn insteek dan. Dan denk ik van, ik weet wat hier draait, ik kan er niet doorheen komen, maar ik kan hier wel blijven zitten. Ja. En dan hoop je natuurlijk toch dat er op een dag iets doordringt van, zelfs al kom ik elke week weer met datzelfde wantrouwen aan, ze zit er nog steeds. Ja. Weet je, want dat is ook iets. Laat je daar ook niet door op het verkeerde been zetten als hulpverlener zijnde. Nee, klopt. En ik zou eigenlijk bijna zeggen, geef de beschermers eigenlijk ook de gelegenheid om te kijken hoe veilig jij bent en wie jij bent. En dat geen gevecht hoeft te worden. Nee, laat het voor allebei geen gevecht. Geen gevecht. Ook niet van, ik ben heus wel te vertrouwen. Nee, dat maakt totaal geen indruk, helemaal niks. Dat klopt, dat helpt ook helemaal niet. Laat gewoon zien dat je er bent, dat je er echt bent.
En dat je blijft. Ja, Want dat precies. zijn nieuwe dingen in het leven van Ja. iemand die hier uitkomt. Ja. En dat je echt geeft. En dat je ook je grenzen aangeeft. Want Ja. grenzeloos, dat zijn we echt wel gewend. Ja. Maar ook grenzen aangeven. En je daaraan houden. Als je zegt van ik wil gewoon, bijvoorbeeld je mag 1 keer in de week met me mailen. Dan mail je 1 keer in de week, weet je wel. En als er 25 zijn, dan wil ik graag horen, dat waren er 24 te veel. Ja, precies. Ja. Want als dat zo is, dan denk ik, maar dan kan ik volgende week wel 50 sturen, want ik hoor toch niks. Ja, precies. Dus dat grenzeloze gedrag moet je ook naar kijken. Ja. Want daar wordt ook op gekeken. Klopt, daarom zei ik net ook van het is als hulpverlener heel belangrijk om je grenzen te hebben en die te stellen en daar ook bij te staan. En mijn grenzen die zijn dan nog wel eens wat ruim. Ik heb ze heel duidelijk en als ze bereikt zijn dan is dat ook heel duidelijk. Maar ze zijn best nog wel eens wat ruim en dat vinden mensen soms heel ingewikkeld. Ja, is het en ook. Dat ze dan juist voelen van ja, maar wat mag ik nou wel en wat mag ik nou die niet. grenzeloosheid maakt het ook weer onveilig. Ja, precies. Dus ik heb wel gemerkt dat die duidelijkheid van grenzen en van toch blijven, ook als er wel over de grenzen gegaan is. Dat er geen consequenties niet bij zijn van dan moet je bij mij weg. Je hebt dus 24 mailtjes te veel gestuurd, dus nu wil ik je niet meer helpen. Nee, maar want dat is het strafsysteem wat we ook heel goed kennen. Dus daar haak je dan weer op in. Daar zit je ook eigenlijk ergens een beetje op te wachten, denk ik. Ja, als ik uiteraard. heb gezegd 1 mailtje per week en jij stuurt er lekker 20, dan zit je ook een beetje te wachten dat straf komt natuurlijk. Hè? Want je zit zeker op een reactie te wachten. Dat hoort daar weer bij, precies. Ja. Dus kun je vanuit de rust, vanuit het staan bij jezelf als hulpverlener je grens gewoon neerleggen. Zeg, joh, we hadden afgesproken 1 mailtje per week. En gewoon duidelijkheid. Ja. Ritme erin, duidelijkheid erin. En dat is zeker voor de beschermers, want die draaien ook een heel stuk van het leven, is dat gewoon ontzettend belangrijk. Ja, zeker. Ja. Gewoon dat er een beetje de ritme, structuur in komt. Dat ze weten waar ze aan toe zijn. Dat ze weten waar ze aan toe zijn, ja. Ja, zeker. En ga niet het gevecht aan. Ga het niet persoonlijk opvatten. Want het gaat helemaal niet over jou als persoon. Het gaat in feite over hun taak en over hun pijn. En laat gewoon eerlijk zien wie je bent. Ja, en leg ze ook niks op aan je eigen ideeën of zo. Nee. Er zijn alleen maar de ideeën opgelegd bij hun, op hun. Ze moesten alles geloven wat een ander zei. Ze zijn daarin echt zo kapot gemaakt. Ja. Ja, dat is wel een hele goeie dat je dat zegt. Het is natuurlijk zo belangrijk om juist de keuzevrijheid te laten. Ik zie het ook graag als een samenwerkingsverband, om het maar zo te zeggen. Laat ze zelf inbrengen. Wat vind je fijn? Want bijvoorbeeld, als jij in je praktijk zit, misschien zijn er een paar die zeggen, ik wil helemaal niet op een stoel zitten. Nee. Dit verhaal wat ik ga vertellen is veel te groot voor deze kamer. Ik moet naar buiten. Ja. Dat overleggen met elkaar. Ja. Laat ze weten dat je naar ze luistert. Daarmee laat je zien dat je je zo belangrijk vindt ook. Dat klopt. Ja. En maar daarmee geef je hun ook vertrouwen. Ja. We gaan hier een samenwerking aan. Het is niet ik die weet hoe het allemaal moet en die jou eens even gaat helpen. Nee, dat is ook helemaal niet zo. Het is een samenwerking. En daarin kunnen we overleggen. Daarin kan ook inbreng zijn. En dat is juist ontzettend mooi. En ik denk dat dat vertrouwen geeft uiteindelijk naar beide kanten. Absoluut, want dat weet ik nog wel heel goed. Dat je op een gegeven moment de samenwerking aangaat. Maar soms weet je het gewoon ook niet helemaal precies. Hoe het bij iemand getraind is. Hoe het bij iemand werkt. Als dan de beschermers horen van, wil je met ons meedenken? Wil je met mij meedenken? Want ik weet het ook niet allemaal. Mm-hmm. Joh, bij mij groeiden ze 3 meter hoog. Dat bedoel ik. Want ze worden serieus genomen. Ze worden gezien. En jij hebt hun nodig. Precies. Nou, dat is ook echt zo. Zo zie ik het ook echt. En daarmee geef je ook een stukje vertrouwen aan hun. Ja. En wie heeft dat nou ooit gedaan? Nee, niemand. En zij kunnen het misschien ook nog niet altijd aan jou geven. Maar als jij het wel aan hun geeft, dan is dat iets dat hebben ze nog nooit meegemaakt natuurlijk. En ze zijn wel betrouwbaar. Ze zijn betrouwbaar. En je geeft een stukje betrouwbaarheid aan hun. Ja. Een stukje van, ik heb jullie nodig. Ja. Maar ook een stukje verantwoordelijkheid. Ja, precies. En dat is een hele andere verantwoordelijkheid die ze altijd hebben moeten dragen. Maar precies. Dit is een stuk, jullie willen eruit. In ieder geval de meesten willen eruit. Ja. Je geeft een stuk verantwoordelijkheid van, dan gaan we het met elkaar doen. Zo is het. Ja. En het was altijd een opgelegd systeem, waar ze mee getraind zijn. Ja. Ja, dit geeft zoveel ruimte, veel groeimogelijkheden voor hun ook. Ja. Ja, nou dat is precies inderdaad mijn ervaring en hoe ik dat het liefste aanpak. En dat is dan natuurlijk ook de hoop, dat dat lukt. Ja. Ja, want ik vind dat heel bijzonder als je dan uiteindelijk inderdaad
de medewerking krijgt van de beschermers, nou ja, dat zeiden we net al even, ja, dan kan het ook als een trein gaan. Ja. Hè, dan zijn ze echt je grootste medestanders en kunnen ze juist ook helpen naar binnen toe met de goede boodschappen overbrengen. De goede boodschappen worden ook verspreid dan. Absoluut. Van, hier is Carla, die gaat ons helpen. En we gaan allemaal naar luisteren. Dat gaat soms ook echt zo van, en luisteren allemaal. Ik zei, dat hoeft ook weer niet per se. Nee. Maar het helpt zo. Het helpt zo. Om die jongens mee naar binnen. Want ik heb ook wel eens rondgelopen. Ik zei, er is iets, het klopt niet. Het werkt niet. Waar? En waar is die persoon? Ja, maar dat weten wij wel. Nou, en dan lopen ze met je mee. Ja. Hè, en dan hoef je er zelf niet alleen heen. Maar dan lopen ze mee. En dan is daar al een stuk vertrouwen in. Precies, hè? Ja. En dat is gewoon super fijn. Nou, van binnenuit ook. Die kijken denk ik ook naar, vinden de beschermers het goed? Ja. Nou, dan kunnen we ook wel. Of dan durven we ook wel of zo. Hè? Dat is, klopt. Die gaan voorop. Hè? Ja, zij beslissen echt mee. Ja, dat klopt. Ja, een intense groep, een heftige groep soms, maar ook echt een hele mooie groep delen. Hè? Ja. En essentieel voor het hele systeem. Ja, en ook voor het helpen met groeien van de kern. Ja. Om die groter te laten worden. Hè? Want de beschermers zien, bij mij in ieder geval zagen ze de kern als heel klein. Ja. De kleine Emma altijd, die moet beschermd worden. Ja, precies. Hè? En toen ik begon te groeien en mijzelf aan hun begon te laten zien. Ik zei, maar ik ben volwassen nu. En dat zij me begonnen te zien. Ja. Dat zij op een gegeven moment ook vertrouwen in mij begonnen te krijgen. Ja. Van ik ga ook de boel hier mee beslissen. Ik ga ook mee in het beslisteam, zeg maar. Ja, precies. Hoe gaan we dit doen en wat gaan we doen en bij wie blijven we en bij wie blijven we niet. Ja. Maar dat je dan ook het vertrouwen van hun gaat krijgen. Hoe groter de kern wordt, hoe meer vertrouwen zij aan de kern geven. En betekent ook dat hun wat meer achteruit kunnen. Wat meer uit kunnen gaan rusten. Want zij hebben echt volle porties diensten gedraaid. Ja. Jarenlang. Er zijn er ook een paar die echt gewoon hartstikke moe zijn. Ja, en echt moeten uit gaan rusten. Ja. Nou ja, dat is natuurlijk ook zo. Zij zijn altijd voor de overleving gegaan. Altijd aan. Ze staan altijd aan. Ze zijn altijd aan, altijd alert. Altijd gericht op overleven en beschermen. En dat is natuurlijk een heel mooi proces. Als zij meer vertrouwen in de kern krijgen. Ja. Tot zoverre dat zij zelfs af en toe hun taak even durven neer te leggen. Nou, dan ben je heel ver met een beschermer. Hè? Want dat zit zo ingebakken dat zij altijd aan moeten staan. Want ik denk ook wel dat beschermers kunnen verhinderen dat de kern groeit. Als zij dat over blijven nemen, ja zeker. Ja, tuurlijk. Ja, dus dat zou heel mooi zijn als dat meegaat. Ja. En als de kern steeds groter en sterker wordt en dat zij daar meer vertrouwen in kunnen krijgen, dat het naast elkaar kan. Hè? En dat zij het niet altijd meer over hoeven te nemen zodra ze ergens een bedreiging zien. Hè? Maar dat je dat zelf als kern ook op een gegeven moment kan doen. En kan zeggen, jij moet ook hun vertrouwen winnen. Want ik weet nog heel goed dat we moesten ergens heen rijden. En dat ging door het triggergebied. We moesten uitstappen in het triggergebied. En dat ik zei, ik wil rijden. Dus nee, de beschermers rijden niet. Ik wil rijden, want ik wil niet dat er een andere agenda draait. En dat we zeiden van, ik ga jullie straks weer thuis brengen. En we gaan niet ergens een tussenstop maken. En dat hebben we gedaan. En dat je dan echt aan hun laat zien, als ik zeg dat er geen andere agenda draait, draait er ook geen andere agenda. En dat heeft echt een enorme stoot aan vertrouwen aan mij gegeven toen, die rit. Ja, bijzonder. Dat was echt heel bijzonder. Ja, dat is echt oké, ze zegt dit en ze doet dat en dat klopt met elkaar. Nee, precies. En we kunnen het ook een soort aan haar overlaten of zo. En ze kan rijden, ook heel fijn. Ja, precies. Ja, dus dat was heel, heel tof om mee te merken. Ja. Dus dat vertrouwen moet je ook weer geven vanuit de kern aan hun. Ja. Ben ik te vertrouwen? Nee, ik speel geen spelletjes met jullie. Ja. Want jullie hebben altijd voor mij gezorgd. Ja. Ik ga ook voor jullie zorgen. Ja. En altijd voor je gevochten. Ja. En je bent er eigenlijk gewoon fysiek ook gewoon nog, hè, letterlijk, door jouw beschermers. Door hun, ja. Dus, goh. Ja, mooi hè? Een hele aflevering over de beschermers. Ja, nou, dat verdienen ze ook, toch? Dat vind absoluut. Ik wel. Applausje voor de beschermers. Ja, dat vind ik zeker. Ja, het is echt mooi om zo eens over ze te kunnen praten. En hopelijk ook gewoon wat meer inzicht te geven. Hè? Want ik denk dat het hier heel vaak op misgaat. Hè, mensen die afknappen op beschermers, die afhaken op beschermers, die dingen persoonlijk opvatten van beschermers. En dan ben je gewoon, dan verlies je het gewoon. Ja. Hè, dus als je hier doorheen kunt kijken, hier doorheen kunt durft te prikken, de samenwerking durft te zoeken, vertrouwen durft te geven als hulpverlener. Ja, ik denk dat dat echt heel hard nodig is. En de weg naar binnen, zeg maar, opent.
Ja, absoluut. En dan dat doen we een aflevering lof over de beschermers. Absoluut. Ja, heel mooi. Nou, dan ronden we deze aflevering ook maar af, denk ik. Ja. Emma? Ja. Heel goed. Dan gaan we de volgende keer verder praten over de verborgen delen. Dan wil ik jullie allemaal hartelijk bedanken voor het luisteren. En tot de volgende keer. You belong to the day. You belong to the light. You belong to the King of Kings and Lord of Lords forever.